Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Welkom bij het programma Aanpoten. Het is weer zoiets gewit. Ik heb een graad gemaakt van 80 x 80. Ik denk dat ik een schoon voor een boom boog het fruit aangeruid, want dat heeft me toch het meest aangesproken. Een barrière, hier kom ik niet door. Verlaat ons niet vangen, hè. Goedemiddag Diana, wat ben je aan het doen? Zeg? Hoi, Tom. Ik ben de boomjes water aan het geven. Ja, nu de zon zien moest er natuurlijk water in geven, maar het is een bijzonder reden. Ja, we hebben niet hoe weer nu fruit hebben staan, het koelen weer op in scherpe zand. En het is ook, als ik nu zegt van goh, ik wil deze bomen hebben, kunnen we dan direct goed trekken. Het is niet de bedoeling dat ze dit in deze grond gaan spoten, maar voor ons is het makkelijk. Maar gezien de warmte momenteel, de zon, ja, heeft het ook af en toe water nodig. Dus, ja, zoals ze weten, ik heb geen graad van 80 x 80, maar ik heb de boom niet metgenomen, dat was me te groot. Nu zit ik te denken, stel ik nog voor, ik pak met een keersenboom, of wat is dat hier? Ja, een keersenboom. Ja, dit zijn ook prunussen, Tom. Krijg je dadelijk zo meteen ook bloesem. Kan ik die dadelijk laten zien, maar dat zijn in ieder geval verschillende soorten kersenboom. Moest je lekkere keersenvlagen kunnen maken. Maar kan ik dan gewoon planten dan, of wie werkt dat eigenlijk? Ja, dan kunnen we gewoon planten. Dus we zoeken een uit welke soort dat zich wilt. Het is wel belangrijk, heb ze in een buurt van een straal van 50 tot 100 meter een andere keesenboom staan? Of heb ze zelf nog een keesenboom staan? Nee, dat heb ik helaas niet. Nee. Oké. Kan ze een kees niet met een appel of niet met een peer vergelijken? Net zoals ze zeggen, kan ze een appel niet met een peer vergelijken. Dan moest wel, als ze echt fruitopbrengst wil gaan krijgen, moesten 2 verschillende keesensoorten bij elkaar in de buurt poten. Dan bestuiven ze zich onder elkaar. Het geldt ook voor appel. 2 verschillende appelsoorten, 2 verschillende peersoorten. En niet hetzelfde ras. Dus het moet steeds een ander ras zijn? Het moet steeds wel een ander ras zijn. Dat hebben zelf bestuivers. Die bestuiven zich dan zelf. Maar het merendeel moet door een ander soort in het ras staan met elkaar bestuift worden. Of door de biekes, uiteraard. Dus of je moet zelf 2 verschillende keersenbomen zetten? Ja, of je moet zelf 2 verschillende keersenbomen hebben die veel onderhoud nodig? Nee. Belangrijk is ook bij dit geval, net zoals de andere bomen die ik zag, ruim gaat maken, grond goed los, zodat ze geen kleilagen in de grond hebt. En de grond goed mengen met goede gecomposteerde potgrond. Pulken er langs en dan kan de keersenboom bij dit gaan groeien. Maar ik heb geen plaats van 400 meter, dus maar dan kun je geen 2 keersenbomen, die kunnen niet dunner bij jij, of wel? Jawel, we hebben half stam. Ja. Liekstam. Liekstam is eigenlijk wat ze achter de suus. Ja, die kunnen ook echt met name in kleine tuintjes die gebruikt werden. Dan krijgen we bij deze half stam, die hebben 1,50 meter stam, dan krijgen ze de kroon. En dan hebben we nog eens hoogstam daarachter. Die hebben ongeveer 1,80, 2 meter stam en dan begint de kroon. En dat is eigenlijk ook voor grotere tuinen. Die fruitgaarden bijvoorbeeld. Ja, dan moet je met de ladder in en hier kun je fijn aan. Ja, en hier in dit geval is dit eigenlijk mooi op rijkwijde. En hier kan je er fijn de keesjes uit gaan plukken. Nou, moet je toch eens gaan kijken, dan moet je 2 gaten graven zeg maar, beneden kom je al niet meer uit. Ja, Boet, zo'n fruitboom, kun je dan ook wat angers planten? Misschien eventueel als je een kleinere tuin hebt, zo wie ik. Ja. Kun je dan ook wat angers doen? We hebben uiteraard ook klein fruit, Ton. En dat zijn verschillende soorten. Het zijn bijvoorbeeld bosbessen. Er worden diverse soorten, die kunnen zich inderdaad in een heukje zetten. Ook belangrijk, die hebben zoere grond nodig. Dat vergeten de meeste mensen. Die potten hem zo in de grond. Ja, maar dat komt geen... Ja, nou dat komt omdat die plant zuurmen in de grond nodig heeft. Ideaal geschikt voor een klein tuintje. Appels, zuilappeltjes. Zoals nu al de bloesem begint langzaam te komen. En die appeltjes gaan gans rondom de stam groeien. En die waren ongeveer, die kunnen best een meter of 2, 3 waren. En daar hoef je geen 2 van te hebben? En daar hoeven ze er geen 2 van te hebben, die zijn zelf bestuivend. Dus daar zouden ze zich einde van kunnen zetten. Uiteraard is het altijd beter om er een tweede bij te zetten. Dat ze zich onder elkaar nog meer bestuiven. Ja. En dan heb je natuurlijk miemerten. Rode, witte, zwarte. Kroschelte strook op een stemke ook zelfs. In het groen, in het geel en in het rood. En dat is inderdaad echt voor kleinere tuinen. Ja, dat is eigenlijk mijn vraag helemaal opgelost. Als ik een grote keersenboom wil hebben, heb ik er nodig dat er in de buurt nog een staat.
En als je een kleine tuin hebt, dan kan ik met zelfbestuvend Ja. fruitboomjes of Ja. whatever. Wanneer kan ik de appeltjes eten? In dit geval, bij deze, de ballerina bijvoorbeeld, die kent ze eigenlijk dit jaar al. Want eigenlijk alles wat ze nu doen, alle bloesem, dat waren appeltjes bijna. En dat is bij de miemerte niet zo? Of Bij de miemerte ook, die gewoon ook fruit aankomen dit jaar. Dus eigenlijk nu dit jaar hebben ze al fruitopbrengst. Dus als ze nog niet direct een fly of een gans putje jam ervan kunnen maken. Maar de hebben ze wel het eerste jaar hebben ze al direct fruitopbrengst. Oh, dus dat werd dan ieder jaar werd dat meer? Ja, ieder jaar wordt het meer omdat de stroek zich ook gaat ontwikkelen en groter wordt. Zo, dan heb ik langzaam toch wel eens een stukje keersenvrij. Kan ze dat ook? Iedereen kan je klaar. Laten we dan eens even gaan kijken. Dan gaan we nog kijken. Dit waren geen primus of wel? Dit waren die... Dit zijn die chattemorellen. Ah ja. Ja, Ton, kijk eens. Oei, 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 oei. Stel je voor dat ze daar kwijken zitten van die eigen boom. Dat is toch helemaal super deluxe of niet? Wat lekker. Ja. Oh, dankjewel Diana. Asje. Mooi hoor, een stukje. Ja, ik heb ook een stukje. Ja. Zegt u? Dit was het weer, beste kijkers. Dit was het programma Aanpoorten. Tot de volgende keer bij Limburgplant in Eijk. Aanpoorten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.